Zowat overal word je deze dagen met het EK voetbal geconfronteerd. En omdat sommige mannen nu eenmaal niet genoeg kunnen krijgen van het spelletje, blijft ook 's nachts de bal lekker rollen. De Mechelse zaalvoetbalploeg de Skulls kwam met het originele idee op de proppen. In de sporthal van Leest verwelkomen zij bij zonsondergang zo'n tiental ploegen voor een leuk nachttoernooi. 4 jaar geleden waren we van zin om ook een toernooi te organiseren. We bestonden toen net. En we wilden ook echt iets unieks brengen. En aangezien dat we nog niet te veel nachttoernooien hadden gehoord, vonden we dat wel leuk van zoiets te organiseren. Zijn er veel ploegen bereid om 's nachts het beste van zichzelf te geven? Maar uiteindelijk, het eerste jaar was het wel zoeken. Maar de laatste jaren moeten we echt ploegen afwijzen, omdat er zoveel interesse is in feite. Wow, dat is een keer plezant uiteindelijk. Hè. We ons een beetje vermoeiend maken 's nachts. Hè. Dat is wat anders dan in de bed te liggen of zaterdags een feestje te bouwen. Hè. Wat is het vermoeiendste, uitgaan of voetbal? Voetballen 's nachts. Uitgaan is meestal pinten drinken. Hè. Nice, wat meer. Hè. Het is wel een keer iets helemaal anders. Ik heb dat nog nooit niet gedaan. En het is een heel andere sfeer. Soms slechte ploegen worden heel goed en omgekeerd, goede ploegen worden heel slecht soms. Er is al serieus wat vermoeidheid. We zullen wel wakker van deze morgen. Dus de namiddag een dutje willen gaan doen, maar het is er niet van gaan komen en het begint wel wat door te wegen. Prijzen worden pas uitgereikt bij het krieken van de volgende dag. En om het einde van het toernooi te halen, moeten de spelers dus goed wakker blijven. Alcohol is dan ook uit een boze. Nee, tot hiertoe zijn het alleen maar frisjes en chocomelkjes geweest. Maar het is nog toch 2-1. Nee. Plat water en aquariusjes. We moeten zo fit mogelijk blijven. Hè. Hopen jullie dat de tegenstander in de pinten vliegt? Ja, dat is positiever voor ons uiteindelijk. Ja. Laat iemand pinten drinken, zullen we wel het bij water houden. Dat is veel beter.